Hallo, lieve kinderen. We leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Op die speciale dag zat de wolf namelijk weer eens tevergeefs achter Roodkapje aan. Help! Weer niet gelukt. Ja, ik word natuurlijk ook een jaartje ouder. Maar toch vind ik het niet eerlijk. Voor mijn hulp bij alle rampen. Oh, ook dat nog. Heb je hem ook weer? Beste wolf, laat mij je helpen. Kan ik jou verdriet soms helpen? Ja, ik ben vandaag jarig. Oh. En ik had er zo op gehoopt dat Roodkapje deel wilde zijn van mijn feestmaal. Maar ja, ik heb ook altijd pech. Kon ik maar één keertje dat Roodkapje vangen. Of klein duimpje. Of desnoods een van die kleine geitjes. Ach, best wolvenbeest. Ik gun zelfs jou je verjaardagsfeest. Als cadeau vervul ik jouw verlangen. Jij kan vandaag iedereen vangen. Ach, laat ook mij. Wat zeg je nou? Dat is een grapje zeker. Dat is onverwacht. Ik kan het bijna niet geloven. Maar ja, als die bloemenfluiter het zegt, kan het allicht proberen. Ga naar grootmoeder koekjes brengen. Ja, dat dacht ik dus niet. Hè? Ah, de wolf! Hier jij! Blijf van me af! Ja. Wat zeg je me daarvan? Ga weg! Die tovertulband heeft woord gehouden. Dat wordt feest. Er is hier een jarig, hoera, hoera, oh. Dat kun je wel zien, dat ben ik. Wat ben jij, ik verbreid vrolijk. Ja, ja, ik ben jarig en alles zit eens een keertje mee. Ik kan vandaag iedereen vangen die ik maar wil. Nee. Zo staat je goed, die streepjes. Zeg, wil jij Roodkapje en haar vriendjes bewaren in dat mooie hokje van je, tot ik tijd heb om ze op te eten? Oh, dat is best. Maar dan wil ik wel straks meesmikkelen en smullen. Geen probleem. Er komt nog een klein duimpje en wat geitjes. Zo, dan ga ik nu de rest even halen. Toedeloe. Zo, meisje. Laat me je vinger eens voelen. Dankzij de belofte van de fakir kreeg de wolf iedereen te pakken. Kijk eens aan, de voorafjes. Nee. Ja. Zelfs die zeven mijlslaars hielp hem niet. Hij zat weer in de klok. Maar ja, ik wist waar de klepel hing. Zo, en de laatste. Nou, ik heb wel honger gekregen hoor, van al dat jagen. Hoppa, dat komt mooi uit. Mijn keteltje staat al lekker te bubbelen en te borrelen. Mooi, zullen we dan maar beginnen? Hé, wat doe jij hier? Het is een diner voor twee hoor. Beste wolf, jij moet iets weten. Mijn kleine vriendjes... Mag jij niet op gaan eten? Hé, maar je had me toch gezegd dat ik iedereen mocht vangen? Ja, en die belofte heb ik ook niet gebroken. Maar over opeten is niet gesproken. Hé? Mijn beste vriend, die kleintjes mag je niet verslinden. Daar kan ik mij niet in vinden. Daarom krijgen zij nu vliegend vlug allemaal hun vrijheid terug. Maar, wacht even, joh. Het is niet eerlijk. Oh, het is niet... Zeg, wat is hier aan de hand? Mijn verjaardagsmaal is er net vandoor gegaan. Oh, dat is spijtig. Waar ben jij jarig dan? Ja. Amai, en ik heb helemaal geen cadeautje bij me. Ah, wel hier. Hey, wat doe je nou? Het komt uit een groot hart, zullen we maar zeggen. Hè? Ik wilde zo graag een geitje. Wat een zuurkaas, zeg. Dan niet, hoor. Salut. Waarom overkomt mij dit nou altijd? Ja, zo kreeg de wolf een hongerige maag voor zijn verjaardag. Net goed. Als hij een beetje had nagedacht, had hij natuurlijk moeten weten dat de fakir hem nooit klein duimpje en zijn vriendjes op zou laten eten. Dat doet me trouwens denken aan. Maar dat, lieve kinderen, dat is weer een ander verhaal.